أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता खुतबे में In de vorige preek werd er iets gezegd over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn voorbeeld van liefde voor Allah. In dit tijdperk zien we een weerspiegeling van diezelfde goddelijke liefde in de daden van zijn ware dienaar. Door zijn volledige gehoorzaamheid en het volgen van zijn meester. Deze voorbeelden bestaan zelfs vandaag de dag nog. Dat wil zeggen, de hoge normen van liefde voor Allah. En als gevolg daarvan, de goddelijke gunsten die hem zijn geschonken en zijn diepe liefde voor God Almachtige werden gevoeld door de mensen om hem heen. Voordat ik echter de overige gebeurtenissen vertel, zal ik de liefde verwoorden in de woorden van de beloofde Messias ﷺ zelf. Op een bepaalde plaats zegt hij: ik kan niet beschrijven welke specifieke handeling van mij ervoor gezorgd heeft dat ik deze goddelijke gunst heb gekregen. Ik voel alleen in mezelf dat mijn hart van nature een aantrekkingskracht voelt tot de Almachtige God, vergezeld van loyaliteit. Een aantrekkingskracht die niets kan weerhouden. Dit is dus volledig zijn genade. Het is onder de gunsten die Allah de Verhevene mij heeft geschonken. Zoals ik ook in de vorige preek heb vermeld, heeft de beloofde Messias ﷺ bij vele gelegenheden gezegd dat dit alles hem werd geschonken omdat hij een volmaakte volgeling was van de geliefde en dierbare profeet van Allah, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, en dat hij hem diep lief had. Als gevolg daarna bleven de deuren van Allahs liefde voor hem opengaan en hij kreeg er een diep bewustzijn van. Daarna bleef de regen van Allahs zegeningen op hem neerdalen. Terwijl hij deze spirituele toestand en zijn gezegende leven beschreef, schrijft Hazrat Sheikh Yaqub Ali Sahib Irfani op een bepaalde plaats dat de beloofde Messias ﷺ schreef: de moskeeën zijn mijn woning, de rechtvaardigen zijn mijn broeders, de herinnering aan Allah is mijn rijkdom en de schepping van Allah is mijn familie. Dat wil zeggen, alles wat hij beschreef, draaide volledig om Allah, de Verhevene. De beloofde Messias ﷺ zegt op een bepaalde plaats: wij houden van alles, puur omwille van Allah, de Verhevene. Of het nu gaat om iemands vrouw, kinderen of vrienden, onze relatie met hen allen is omwille van Allah. Dit is precies de leer die Allah de Verhevene heeft gegeven en die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft verkondigd en opgedragen te verspreiden. De grootste manifestatie van deze leer in deze tijd is te zien in het praktische voorbeeld van de beloofde Messias alayhi salatu wassalam in volledige gehoorzaamheid aan en navolging
van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam zegt op een bepaalde plaats: de waarachtigen blijven standvastig zelfs in tijden van beproeving. En zij weten dat uiteindelijk God zelf hun steun zal zijn. Deze nederige, hoewel dankbaar aan God Almachtige voor de aanwezigheid van zulke volmaakte vrienden, gelooft niettemin vast dat zelfs als er geen enkele persoon bij mij blijft en iedereen mij in de steek laat en zijn eigen weg gaat, ik geen angst heb. Ik weet dat God Almachtige met mij is. Zelfs als ik verpletterd en vermalen word, gereduceerd tot iets dat nog onbeduidender is dan een deeltje, en als ik van alle kanten word geconfronteerd met vervolging, misbruik en vervloekingen, zal ik uiteindelijk toch zegevieren. Niemand kan mij echt behalve degene die bij mij is. Ik kan nooit ten onder gaan. De inspanningen van mijn vijanden zijn zinloos en de plannen van de jaloerse mensen zijn vruchteloos. O dwaze en blinde mensen, wie van de waarachtigen voor mij is ooit geruïneerd, dat ik geruïneerd zou moeten worden? Welke ware en trouwe dienaar heeft God ooit vernederd, dat hij mij zou vernietigen? Onthoud dit met zekerheid en luister aandachtig. Mijn ziel is niet iemand die zal vergaan. En de kern van mijn aard bevat geen enkel element van mislukking. Mij is zoveel moed en waarachtigheid geschonken, waarvoor bergen onbeduidend zijn. Ik geef om niemand. Ik was alleen en ik vond het niet erg om alleen te zijn. Zal God mij ooit in de steek laten? Nooit zal Hij mij in de steek laten. Zal Hij mij ooit te gronde richten? Nooit zal Hij mij te gronde richten. Mijn vijanden zullen te schande worden gemaakt. De jaloerse mensen zullen zich schamen. En God zal zijn dienaar op elk gebied de overwinning schenken. Ik ben met hem en hij is met mij. Niets kan onze band verbreken. Bij zijn Heer en Majesteit, ik zweer dat er niets dierbaarder voor mij is in deze wereld of het hiernamaals dan de manifestatie van de grootsheid van zijn religie, dan dat zijn majesteit zal schitteren en zijn suprematie zal worden gevestigd. Met zijn genade vrees ik geen beproeving, zelfs al zijn er niet één, maar 1.000.000 beproevingen. In de arena van beproevingen en in de wildernis van lijden is mij kracht geschonken. Vervolgens drukt hij dit gevoel in het Perzisch uit in een couplet waarin hij zegt: ik ben niet iemand wiens rug je zult zien op de dag van de strijd. Ik ben degene wiens hoofd je zult zien te midden van stof en bloed. Hij zegt ons: dit is mijn toestand in de liefde van Allah de Almachtige. Daarom, als iemand niet in mijn voetsporen wil treden, hij zei dit, zich richten tot de Jamaat, dan moet hij zich van mij afscheiden. Er zullen zeker moeilijkheden komen. Ik weet niet welke angstaanjagende wildernissen en met doornen begroeide valleien mij nog te wachten staan, die ik nog moet doorkruisen. Dan zegt hij: kunnen we bang zijn voor aardbevingen? Kunnen we bang worden voor beproevingen op de weg van de Almachtige God? Kunnen we ons ooit afscheiden van een beproeving die door onze geliefde God wordt gezonden? Dat kunnen we nooit doen. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu anhu vertelt een overlevering waarin, terwijl hij de liefde voor Allah de Almachtige en de passie voor opoffering voor zijn religie noemt, hij zegt: Maulwi Sarwar Shah Sahib vertelde mij dat in de dagen dat de zaak met Karamdeen in Gurdaspur werd behandeld en de magistraat een datum had vastgelegd, de beloofde Messias ﷺ in Qadian was. Toen, 2 dagen voor de datum van de zitting, stuurde Huzoor mij naar Gurdaspur, zodat ik daarheen kon gaan om bepaalde referenties te verzamelen en voor te bereiden, omdat die referenties tijdens de volgende zitting moesten worden gepresenteerd. Huzoor stuurde ook Sheikh Hamid Ali Sahib en de kok Abdurrahim met mij mee naar Gurdaspur. Toen wij bij het huis in Gurdaspur aankwamen, riepen we van beneden naar wijlen Dr. Muhammad Ismail Khan Sahib, die boven was, met het verzoek om naar beneden te komen en de deur te openen. Dr. Sahib verbleef op dat moment boven in het huis. Toen we naar hem riepen, begon Dr. Sahib oncontroleerbaar te huilen en te schreeuwen. We riepen meerdere keren, maar hij bleef op dezelfde manier te huilen. Uiteindelijk, na een korte tijd, kwam hij naar beneden, terwijl hij zijn tranen afveegde. Toen we hem naar de reden vroegen, zei hij:
Muhammad Hussain Munshi kwam naar me toe. Hij was een griffier bij de rechtbank, een niet-Ahmadi. Maulwi Sahib zei altijd dat de bovengenoemde Muhammad Hussain een griffier of rechtbankambtenaar was bij een rechtbank in Gurdaspur en een felle tegenstander van de gemeenschap was. En hij behoorde tot degenen die Maulwi Muhammad Hussain Bartalwi ontmoetten. Niettemin vertelde Dr. Sahib, die naar beneden was gekomen nadat hij was geroepen. Toen hij naar beneden kwam, legde hij uit dat Muhammad Hussain, de klerk, was gekomen en tegen hem had gezegd, er had hier onlangs een Arya-bijeenkomst plaatsgevonden. Sommige Arya's hadden hun vrienden meegenomen naar de bijeenkomst, dus op dezelfde manier ging ook hij erheen met een Arya-vriend. Na afloop van de bijeenkomst kondigde het bestuur aan dat de bijeenkomst was afgelopen en dat het publiek moest vertrekken, omdat er enkele privézaken besproken moesten worden. Daarop stonden alle niet-leden op om te vertrekken. Ik wilde ook weggaan, maar mijn vriend Arya zei, we gaan samen, je moet ofwel aan de zijkant gaan zitten of buiten wachten. Daarom ging ik aan de zijkant zitten. Dit wordt verteld door Muhammad Hussain Sahib, die geen Ahmadi is. Toen stond één persoon uit de groep van de Arya's op en sprak de naam van de beloofde Messias uit en zei tegen de magistraat, deze man is onze felle vijand en de moordenaar van onze leider, Lekram. Nu is hij een prooi in uw handen en de ogen van de hele natie zijn op u gericht. Als u deze prooi uit uw handen laat glippen, dan wordt u een vijand van de natie. Die persoon sprak dergelijke opruiende woorden. Hierop antwoordde de magistraat dat het al zijn bedoeling was dat, om indien mogelijk niet alleen Mirza, maar ook al zijn metgezellen en getuigen in deze zaak naar de hel gestuurd zouden worden. Maar wat kan er gedaan worden? De zaak wordt met zoveel slimheid gevoerd dat er geen mogelijkheid is om er iets aan te doen. Ik beloof echter nu dat wat er ook gebeurt, in deze allereerste zitting zal ik gerechtelijke stappen ondernemen. Maulwi Sahib zei dat Dr. Sahib vertelde. Muhammad Hussain zei tegen mij, je hebt misschien niet begrepen wat er met gerechtelijke stappen wordt bedoeld. Dit betekent dat elke magistraat de bevoegdheid heeft om aan het begin of tijdens een zaak, wanneer hij dat wenst, dat hij de verdachte kan arresteren zonder borgtocht te accepteren en hem in hechtenis kan nemen. Muhammad Hussain vervolgde, Dr. Sahib, u weet dat ik een fervent tegenstander ben van uw gemeenschap. Hij was een volgeling van Maulwi Muhammad Hussain en ook een tegenstander. En zelfs de naam was hetzelfde. Maar ik bezit de eigenschap dat ik niet kan aanzien dat een respectabele familie te schande wordt gemaakt en geruïneerd, vooral door toedoen van Hindoes. En ik weet ook dat de familie van Mirza Sahib de meest respectabele familie in het district is. Daarom heb ik deze informatie aan u doorgegeven, zodat u maatregelen kunt nemen. Vervolgens gaf hij ook zijn mening. Naar mijn mening zijn er twee suggesties. De ene is dat er inspanningen moeten worden geleverd om de zaak van hier naar het Hooggerechtshof over te dragen. In die tijd heette het Hooggerechtshof. En de tweede is dat met alle mogelijke middelen Mirza Sahib niet moet verschijnen in de rechtbank bij de volgende zitting en dat er een medische verklaring moet worden overgelegd. Maulwi Sahib verklaarde dat toen Dr. Sahib dit incident vertelde, werden we allemaal erg bang en besloten dat er onmiddellijk iemand naar Qadian moest worden gestuurd, die deze gebeurtenissen aan de beloofde Messias zou overbrengen. Het was al nacht geworden. We zochten naar een koets, zochten naar een vervoermiddel, een open koets of een paard. Hoewel er veel koetsen aanwezig waren, was de tegenstand zo hevig dat er geen koets of vervoermiddel te vinden was. Niemand ging akkoord. Iedereen weigerde. We boden 4 keer het normale tarief, maar geen enkele koetsier gaf akkoord. Uiteindelijk stuurden we Sheikh Hamid Ali, de kok, Abdurrahim en een derde persoon te voet naar Qadian. Ze bereikten Qadian ten tijde van het Fajr-gebed en legden de kwestie kort voor aan de beloofde Messias al-Islam. Hazur zei onverschillig, goed, we gaan naar Bartala. Khaja Sahib en Maulwi Muhammad Ali Sahib zullen ons daar ontmoeten op de terugweg van Lahore. De beloofde Messias al-Islam zei dat Khaja Sahib en Maulwi Muhammad Ali Sahib komen uit Lahore en we zullen hen daar ontmoeten. We zullen met hen deze hele kwestie bespreken die u hebt verteld. En we zullen te weten komen wat er is gebeurd met betrekking tot de poging om de zaak over te dragen.
Omdat we de vooringenomenheid van de magistraat voelden, hadden onze advocaten al een verzoek ingediend bij het Hooggerechtshof om de zaak naar een andere rechtbank over te dragen. Daarom ging hij diezelfde dag nog naar Batala. Onderweg voegden Khaja Kamaluddin en Maulwi Muhammad Ali Sahib zich bij hem. Zij deelden hem mee dat de poging om de zaak te verplaatsen niet was geslaagd, dat het verzoek om de zaak naar het Hooggerechtshof te verplaatsen niet was gehonoreerd. Hierna ging de beloofde Messias islam naar Gurdaspur en vertelde geen van beiden over dit incident. Hij bracht hen niet op de hoogte van het nieuws. Toen de beloofde Messias islam aankwam op zijn woonplaats in Gurdaspur, ging hij zoals gewoonlijk naar een andere kamer om even uit te rusten op een charpai. Op dat moment, zo beschrijft Maulwi Sahib, stonden de haren in onze nek recht overeind van bezorgdheid over wat er nu zou gebeuren. De magistraat heeft een zeer plechtige gelofte afgelegd. Na een tijdje, legt Maulwi Sahib uit, riep de beloofde Messias islam mij bij zich. Toen ik binnenkwam, zag ik dat de beloofde Messias islam lag, met beide handen onder zijn hoofd en rechtop lag. Toen ik binnenkwam, draaide hij zich op zijn zij, zodat hij op zijn elleboog leunde en zijn hoofd op zijn handpalm kon laten rusten. Hij zei tegen mij: ik heb je hierheen geroepen om het hele verhaal te horen van wat er is gebeurd. Op dat moment was er niemand anders in de kamer behalve Mia Shadi Khan die bij de deur stond. Ik vertelde het hele incident, hoe we bij aankomst Dr. Ismail Khan Sahib huilend aantroffen en hoe Dr. Sahib ons vertelde over de komst van Mushi Muhammad Hussain Sahib. En vervolgens toevoegde wat Muhammad Hussain had verteld. De beloofde Messias islam bleef rustig luisteren. Toen ik bij het woord prooi kwam, wat betekende dat hij had gezegd dat de prooi in mijn handen was, sprong de beloofde Messias islam meteen op en ging rechtop zitten. Zijn ogen begonnen te glanzen en zijn gezicht werd rood en hij zei: ik, zijn prooi? Ik ben niemands prooi, ik ben een leeuw, en wel Gods leeuw. Kan hij zelf maar zijn handen leggen op de leeuw van God? Laat hem het maar proberen. Terwijl hij deze woorden sprak, werd de stem van de beloofde Messias islam zo luid, dat zelfs de mensen buiten de kamer verrast waren en plotseling aandachtig werden. Maar niemand kwam de kamer binnen. De beloofde Messias islam herhaalde de woorden, de leeuw van God, verschillende keren, en zijn ogen, die normaal gesproken neergeslagen waren en gedeeltelijk gesloten uit nederigheid, begonnen te lijken op de ogen van een leeuw die fel straalden, en zijn gezicht werd zo rood dat het moeilijk was om op dat moment zelfs maar naar hem te kijken. Toen zei hij: wat moet ik doen? Na dit alles gezegd te hebben, zei de beloofde Messias islam: wat moet ik doen? Ik heb mij voor Allah onderworpen, dat ik omwille van uw geloof bereid ben om ketenen te dragen om mijn handen en voeten. Hij bedoelde daarmee te zeggen dat als ik geboeid ben, het voor mij geen verschil maakt of ik geketend ben. Maar God Almachtig zegt: nee, ik zal je redden van vernedering en je met waardigheid vrijspreken. Hierna begon hij een toespraak te houden over de liefde van God en ging ongeveer een half uur lang over dit onderwerp door. Wat een diepgaand en merkwaardig begrip van het brengen van offers in de weg van Gods liefde was het, die hij bezat. Wat een diep vertrouwen had hij in de Almachtige God. Dit vertrouwen was het resultaat van de liefde die hij voor God koesterde. En hij was ervan overtuigd dat omdat ik God Almachtige lief heb en ik bereid ben om elk offer voor hem te brengen, hij niet zal toestaan dat ik verloren ga. Er is nog een ander incident zoals dit. Op een gegeven moment kwam de hoofdcommissaris van politie, de Marchant, met politieagenten naar Qadian vanwege een vermoeden van moord op leegraam. En Hazrat Mir Nasir Nawab Sahib hoorde hiervan. Hij ging naar de beloofde Messias islam in een staat van grote bezorgdheid en vertelde met een nauwelijks hoorbare stem dat de hoofdcommissaris eraan kwam met een arrestatiebevel en handboeien in zijn hand. De beloofde Messias islam was op dat moment bezig met het schrijven van zijn boek, Het Licht van de Koran. Hij keek op van zijn schrijfwerk en zei kalm met een glimlach op zijn gezicht: Mir Sahib, mensen dragen in momenten van vreugde armbanden van goud en zilver. Dus zullen we beschouwen dat we metalen armbanden hebben omgedaan uit liefde voor Allah, de Almachtige. Na enige tijd vervolgde hij: maar dat zal niet gebeuren, want de regering van God heeft haar eigen wetten en hij vernedert zijn vertegenwoordigers en aangestelden niet op deze manier. En zo gebeurde het. Ze waren niet succesvol. Een soortgelijk verhaal is opgetekend door Maulwi Abdul Karim Sahib Sialkoti. Hij vertelt dat hij op een bepaald moment in Jalandhar het volgende zei:
In tijden van beproeving maken wij ons zorgen om bepaalde zwakzinnige individuen binnen onze jamaat. Het zijn deze kleinmoedige mensen van de jamaat die op mijn gemoed drukken. Men wordt geconfronteerd met beproevingen, er worden rechtszaken aangespannen en er is tegenstand. Het overkwam de beloofde Messias ﷺ en ook de leden van zijn jamaat. Daarom verklaarde hij dat hij zich in zulke tijden zorgen maakte om bepaalde zwakzinnige individuen van de jamaat. Dat wil zeggen, voor sommigen die zwak van geloof zijn. Vervolgens zei hij, wat mij betreft, mijn toestand is zodanig dat zelfs als ik een duidelijke stem zou horen die mij zou verkondigen dat je wordt afgewezen en dat geen van je verlangens zal worden vervuld, zelfs dan, bij God, zou er geen enkele vermindering zijn in deze liefde voor God en in deze dienst aan het geloof. Zelfs dan zou ik Allah niet verlaten, deze liefde zou niet verminderen, want ik heb hem gezien. Mijn vertrouwen en zekerheid liggen bij Allah de Almachtige en mijn liefde zal niet verminderen, wat er ook mag gebeuren. Op dezelfde manier vertelt Nawab Mubaraka Begum Sahiba een overlevering. Zij zegt, de meest geliefde voor de beloofde Messias ﷺ was Allah de Almachtige, die door elk deeltje van zijn lichaam en ziel stroomde. Het was te alle tijden zichtbaar in elk woord en elke daad van hem. Ik heb hem gehoord, zelfs buiten de voorgeschreven gebedstijden, zijn genadige Heer aanroepen met intense smart en verlangen. Niet alleen tijdens de formele gebeden, maar zelfs in gewone omstandigheden. Ik hoorde hem aanroepen in smeekbeden met dezelfde smart en vurigheid. En wat hij zei was, mijn geliefde Allah, mijn geliefde Allah, mijn geliefde Allah. Hij bleef op deze manier roepen, alsof ik die stem nu nog kan horen. Ze klinkt nog steeds in mijn oren en ik zie zijn tranen stromen. Dit tafereel staat voor mijn ogen. Vervolgens schetst ze een beeld van dat moment en geeft een ooggetuige verslag van zijn gevoel voor eer en bescherming voor zijn geliefde, de eeuwige en altijd durende God. Ze stelt dat dit de toestand was van zijn gebeden, die zij zelf had gezien, maar ze vertelt ook een incident. Ze schrijft, de beloofde Messias ﷺ was in zijn kamer en maakte zich klaar om ergens heen te gaan. Ik was bij hem. De bediende van onze tante van vaderskant, die later ook Ahmadi werd en begraven ligt in de Behishti Maqbara, kwam naar Hazrat Ammajan en, omdat ze het als haar familiale plicht beschouwde, begon ze hem te condoleren met de dood van onze oom Mirza Imamuddin. Ze sprak in het Punjabi toen ze net de woorden had uitgesproken. Hij was inderdaad een zeer goed mens. Toen verscheen de beloofde Messias ﷺ. Zijn gezegende gezicht werd rood. Hij sloeg met zijn staf op de grond en zei, ellendige, prijs u de vijand van mijn Heer in mijn huis? Mirza Imamuddin Sahib had zich afgekeerd van de islam en bespotte Allah de Almachtige. Zijn eergevoel kon dat niet verdragen dat er in zijn eigen huis zoiets zou gezegd mogen worden. Nawab Mubaraka Begum Sahiba schrijft, er klonk zoveel majesteit en ontzag in zijn stem dat de vrouw onmiddellijk wegvluchtte. Mirza Imamuddin was een atheïst. En hoe kon de beloofde Messias ﷺ dan ooit tolereren dat een atheïst met zoveel lof overladen zou worden? In overeenstemming met de praktijk van zijn meester, de heilige profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam, bracht de beloofde Messias ﷺ zijn kindertijd en jeugd door in de liefde van God de Almachtige. En in een vertelling schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib, een Sikh landbezitter vertelt een verhaal. Hij verklaart dat hij ooit een boodschap over een baan heeft overgebracht aan de beloofde Messias ﷺ namens onze grootvader. Hij zegt dat een hoge ambtenaar of landeigenaar onze grootvader vroeg, ik heb gehoord dat u een jongere zoon heeft, maar we hebben hem nog nooit gezien. Glimlachend antwoordde de vader van de beloofde Messias ﷺ, ja, ik heb inderdaad een jongere zoon, maar net als een pasgetrouwde bruid is hij helden te zien. Als u hem wilt zien, ga hem dan zoeken in een hoekje van de moskee. Hij is toegewijd aan de moskee. Deze vertelling is verder toegelicht door Miraj Deen Sahib Umar, die schrijft, ga naar de moskee en zoek hem bij de kranen van de waterdragers. Ga kijken naar de plaats van de wassing, de plaats waar de watertank en de kranen zijn. Als je hem daar niet vindt, keer dan niet teleurgesteld terug. Ga de moskee binnen en zoek hem in een hoekje daar. Als je hem daar ook niet vindt, keer dan nog steeds niet wanhopig terug. Kijk in de rijen. Het kan zijn dat iemand hem heeft ingepakt en daar heeft neergezet, want hij is zelfs in dit leven dood voor de wereld. Zo is zijn toestand van volledig verloren zijn in God.
dat als iemand hem zou inpakken en in een rij zou zetten, zou hij zich niet eens bewegen, noch zou hij het merken. Mirza Bashir Ahmed Sahib vertelt nog een ander verhaal. Hij schrijft: Haji Abdul-Majid Sahib Ludhianvi vertelde mij dat zijn heiligheid, dat Huzur op een bepaald moment in Ludhiana was. Er stond een neemboom in mijn huis. En omdat het regenseizoen was, waren de bladeren prachtig groen. Zijn heiligheid zei tegen mij: Haji Sahib, kijk eens naar de bladeren van deze boom. Wat zijn ze mooi. Haji Sahib zegt dat ik op dat moment zag dat zijn ogen vol tranen stonden. Hij dacht terug aan de kracht van Allah de Almachtige en zijn liefde. En als gevolg daarvan welden er op dat moment tranen op in zijn ogen. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu zegt: er was hier iemand die later een zeer oprecht Ahmadi werd en hij ontwikkelde een hechte band met de beloofde Messias sallallahu alaihi. Voordat deze persoon echter Ahmadiyyat aanvaarde, bleef de beloofde Messias sallallahu alaihi 20 jaar lang ontevreden over hem. De reden hiervoor was dat de beloofde Messias sallallahu alaihi diep gekwetst was door een van zijn uitspraken. Het gebeurde namelijk dat een van zijn zonen overleed. De beloofde Messias sallallahu alaihi ging samen met zijn broer naar zijn huis om zijn medeleven te betuigen en hen te troosten. Het was hun gewoonte dat wanneer iemand kwam met wie ze zeer vriendschappelijke relaties hadden, ze hem omhelsden en huilden en schreeuwen. In overeenstemming met deze gewoonte omhelsde hij de oudere broer van de beloofde Messias islam en terwijl hij zich aan hem vastklampte en huilde, zei hij: God heeft mij groot ongerecht aangedaan. Toen Hazrat Sahib, toen Huzur dit hoorde, werd hij zo door afkeer bevangen, dat hij zelfs niet eens het gezicht van de man wilde zien. Later schonk Allah de Almachtige die persoon het vermogen om zich te bekeren, en hij werd gered van die onwetende gewoonten. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib vertelt ook nog een overlevering. Munshi Zafar Ahmed Sahib van Kapurthala verklaart dat hij mij schriftelijk heeft meegedeeld dat de beloofde Messias salam leed aan migraine en last had van duizeligheid. Er was een beroemde arts wiens expertise op dit gebied algemeen bekend was en hij behandelde deze ziekte. Hij werd vanuit een verre plaats ontboden en zijn reiskosten werden betaald. Hij onderzocht zijn heiligheid en zei: binnen 2 dagen zal ik u verlichting geven, ik zal u genezen. Toen hij dit hoorde, ging zijn heiligheid naar binnen en schreef een briefje aan Hazrat Maulwi Nuruddin Sahib, waarin hij zei: ik wil onder geen enkele omstandigheid behandeling van deze persoon. Wat voor soort claim op goddelijkheid maakt hij? Hij gaf opdracht om hem het retourticket te geven, samen met een extra bedrag van 25 roepies, en liet van binnenuit weten dat deze aan hem moeten worden overhandigd en dat hij zou worden weggestuurd. Dit werd dan ook gedaan. De beloofde Messias islam zei: hij zegt: ik zal je genezen. Wie is er behalve Allah de Almachtige die kan genezen? De ware genezer is niemand anders dan Allah de Almachtige zelf. Op dezelfde manier vertelt Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib een ander verhaal van Munshi Zafar Ahmed Sahib uit Kapurthala. De overleden Chaudhry Rustam Ali Khan Sahib was inspecteur bij de spoorwegen. Hij had een maandsalaris van 150 roepies. Hij was zeer oprecht en een vooraanstaand persoon binnen de Jamaat. Hij hield slechts 20 roepies per maand voor zichzelf en stuurde de rest van zijn volledige salaris naar Hazrat Sahib. Dit was zijn vaste gewoonte. Hij had slechts 1 zoon. Toen de jongen ziek werd, bracht hij hem samen met zijn vrouw naar Qadian. Ze verbleven in de residentie van de beloofde Messias islam. Op een dag verklaarde de beloofde Messias islam dat hij 's nachts in een visioen had gezien dat iemand zijn God beledigde, wat hem veel leed bezorgde. De dag nadat de beloofde Messias islam dit visioen had verteld, overleed de enige zoon van Chaudhry Sahib. Omdat hij hun enige kind was, werd de moeder van het kind overmand door extreem verdriet. En in die toestand kwamen er woorden over haar lippen die ongeveer als volgt luidden: O onderdrukker, je hebt mij groot onrecht aangedaan, zich tot God richtend. Ze bleef dergelijke uitingen uitspreken die de beloofde Messias islam hoorde. Onmiddellijk kwam hij naar buiten, zichtbaar, bedroefd en diep geraakt, en verklaarde met grote intensiteit dat de vrouw zijn huis onmiddellijk moest verlaten. De moeder van Dr. Mir Muhammad Ismail Sahib, die een vrouw was met grote wijsheid en begrip, adviseerde de vrouw van Chaudhry Sahib en legde haar uit dat de beloofde Messias islam ernstig ontevreden was. Ze toonde berouw, vroeg om vergeving en verklaarde dat ze zelfs niet meer zou huilen. Mir Sahib's moeder bracht vervolgens aan de beloofde Messias islam over dat de vrouw berouw had getoond en was gestopt met huilen en vroeg namens haar om vergeving. De beloofde Messias islam antwoordde: goed, laat haar blijven en regel de begrafenis van het kind. Sheikh Yaqub Ali Sahib Irfani, terwijl hij zijn indrukken van het leven van de beloofde Messias islam vastlegde, vertelt dat de beloofde Messias islam zei: telkens wanneer ik naar Dalhousie ging,
De beloofde Messias Islam heeft dit zelf gezegd. En Irfani Sahib schrijft in de woorden van de beloofde Messias Islam. Telkens wanneer ik naar Dalhousie ging, bij het aanschouwen van de groene bergweiden en stromende beekjes, voelde ik een onwillekeurige vurigheid van lofprijzing voor Allah de Almachtige in mij opkomen. En ik ervoer een bijzonder genot in de aanbidding. Ik merkte ook dat deze plek een uitstekende gelegenheid bood voor eenzaamheid. Op een vergelijkbare manier, terwijl hij dit spirituele genot en deze liefde voor God de Almachtige beschreef, verklaarde hij op een andere plaats een groot genoegen van de liefde voor God. Gevoed door de zoetheid van eenheid is in hun harten geplaatst. Als de wezens van degenen die Allah liefhebben verpletterd zouden worden in de vijzel van beproevingen, geplet onder zware beproevingen en kwellingen, zou hun wezen niets anders opleveren dan de liefde voor Allah. Dat wil zeggen, zo groot is de liefde die is ingeplant in de harten van degenen die Allah de Almachtige liefhebben, dat zelfs als zij in een vijzel zouden worden gemalen, verpletterd in een molen of onder de zwaarste druk gezet, zou niets anders uit voorkomen dan goddelijke liefde. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib vertelt een ander verslag van Malik Maula Baksh Sahib waarin staat: toen Sahibzada Mirza Mubarak Ahmed Sahib ziek was, was de bezorgdheid van de beloofde Messias Islam over zijn toestand duidelijk zichtbaar. Toen Sahibzada Sahib overleed, kwamen Sardar Fazl Haq Sahib, Dr. Ibadullah Sahib en de verteller zelf naar Qadian om hun condolences te betuigen. Toen de beloofde Messias Islam echter bij de moskee aankwam, leek hij even vrolijk als altijd, zelfs nog vrolijker. Toen het overlijden van Sahibzada Sahib ter sprake kwam, zei de beloofde Messias Islam: Mubarak Ahmed is overleden. Het woord van mijn meester is in vervulling gegaan. Hij had me al laten weten dat dit kind ofwel vroeg zou overlijden, of zich volledig aan God zou wijden. Daarom heeft Allah hem tot zich genomen. Wat maakt het uit als 1 Mubarak Ahmed of zelfs 1000 zonen geboren worden en allemaal overlijden, zolang mijn meester tevreden is en zijn woord is vervuld? Mijn geluk ligt alleen hierin. Getuigen van deze omstandigheden verklaren de vertellers dat hoewel ze waren gekomen om hun verdriet te betuigen, vond geen van hen de moed om ook maar 1 woord van medeleven uit te spreken. Hazrat Nawab Mubaraka Begum Sahiba radiyallahu anha schrijft: zijn ware en oprechte liefde voor het zuivere wezen van Allah de Verhevene was te alle tijden duidelijk zichtbaar. Op een keer zag ik hem smeken en huilen, zijn meester en geliefde aanroepen met intense smart, herhaaldelijk uitsprekend: mijn geliefde Allah, mijn geliefde Allah. Dit heb ik met eigen ogen gezien. Hij was een ware liefhebber van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en een toegewijde liefhebber van zijn allerhoogste Heer. Het licht van die liefde was zichtbaar op zijn gezicht en hetzelfde licht vloeide uit zijn mond. Uit zijn woorden vloeiden bronnen van dat spirituele licht, maar de blinden van het oog waren niet in staat ze waar te nemen. Toen de beroemde Soefi-heilige van Ludhiana, Hazrat Munshi Ahmed Jan Sahib, zich voorbereidde om naar de Hajj te vertrekken, schreef de beloofde Messias Islam hem een brief voorafgaand aan zijn reis, waarin hij zei: onthoud alsjeblieft het nederige verzoek van deze lage en waardeloze persoon, wanneer u door de genade van Allah het huis van God ziet. Bid op die gezegende en prijzenswaardige plaats dan dit gebed van een nederige dienaar van God met grootse nederigheid. Hef uw handen in gebed met zachtmoedigheid en totale toewijding en smeek: O, de meest barmhartige van allen die barmhartigheid tonen, uw zachtmoedige, waardeloze en vol fouten nederige dienaar Ghulam Ahmed, die zich bevindt in het deel van de wereld dat India heet, smeekt u: O Heer van barmhartigheid, wees mij genadig, vergeef mij mijn zonden en overtredingen, want u bent de meest vergevensgezinde en barmhartige. Stel mij in staat om daden te verrichten die u zeer behagen. Breng zoveel afstand tussen mijn slechte zelf en mij, als er is tussen het oosten en het westen. Laat mijn leven, mijn dood en al mijn vermogens aan u toebehoren. Houd mij in leven in uw liefde en laat mij sterven in uw liefde. En verhef mij onder degenen die u het meest liefhebben en gehoorzamen. O, de meest barmhartige van allen die barmhartigheid tonen. Volbreng mijn missie van verspreiding die u mij hebt toevertrouwd. Zorg ervoor dat de dienst waarvoor u ijver in mijn hart hebt gelegd, wordt volbracht. Laat de waarheid van de islam duidelijk worden door deze nederige, voor alle vijanden van de islam. Toon de schoonheid van de islam aan hen die zich nog niet bewust zijn van de schoonheid van het geloof. Houd deze nederige dienaar, mijn vrienden en mijn metgezellen beschermd door uw vergeving en genade. Wees met hen en wees voldoende voor hen, in wereldse en spirituele zaken.
Stel hen in staat uw welbehagen te bereiken. Zend uw zegeningen en de roet neer op uw boodschapper, zijn metgezellen en zijn volgelingen. Ik heb enkele delen van dat gebed gelezen, misschien zijn sommige delen weggelaten. In ieder geval, Hazrat Munshi Sahib, in overeenstemming met de instructie van de beloofde Messias salam, verrichtte dit gebed in het huis van Allah en in Arafat tijdens de Hajj Akbar, samen met zijn groep. We zien hoe elk woord van dit smeekgebed doordrongen is van goddelijke liefde en een diepe toewijding aan de ene God uitdrukt, en hoe de liefde van de beloofde Messias salam voor Allah uit elk woord dat hij uitsprak straalt. De beloofde Messias salam zegt: ik zeg dat als mij verzekerd zou worden dat de liefde voor Allah de Almachtige en gehoorzaamheid aan hem met de strengste straffen zouden worden bestraft, dan zweer ik bij God dat mijn aard zo gevormd is dat het bereid zou zijn om die lijden en rampen te doorstaan met vreugde, ijver en hartstochtelijke liefde. Zelfs met een dergelijke zekerheid van kwelling en pijn in mijn hart zou ik nog steeds het zetten van ook maar 1 stap buiten gehoorzaamheid en onderwerping aan Allah als pijnlijker dan 1000, nee, ontelbare sterfgevallen en een opeenstapeling van alle lijden en ellende beschouwen. Verder zei hij: hoe ongelukkig is de mens die zelfs nu nog niet beseft dat er 1 God is, die macht heeft over alle dingen. Ons paradijs ligt in onze God, onze hoogste vreugde is in onze God, want wij hebben hem gezien en alle schoonheid in hem gevonden. Deze rijkdom is het waard om te verwerven, ook al moet men misschien zijn leven geven om het te verwerven. Deze robijn is het waard om te kopen, ook al moet men misschien zichzelf verliezen om hem te verwerven. O gij die beroofd zijt, haast u naar deze bron, want zij zal u verzadigen. Het is deze bron van leven die jullie zal redden. Wat moet ik doen? Hoe kan ik de harten imponeren met dit goede nieuws? Wat voor trommel moet ik op straat slaan om de aankondiging te doen dat dit jullie God is, zodat de mensen kunnen horen? Welk middel moet ik gebruiken om de oren van de mensen te openen, zodat zij zullen luisteren? Als je één wordt met God, kun je er zeker van zijn dat God ook van jou zal zijn. De Almachtige God zal voor u wakker blijven terwijl u slaapt. God zal over je vijanden waken en hun plannen dwarsbomen, terwijl jij je niet bewust bent van hem. Je weet nog steeds niet hoe groot Gods krachten zijn. Als je dat had geweten, zou je geen enkele dag hebben getreurd om de wereld. Iemand die een schat bezit, huilt of jammert hij als hij een enkele munt kwijt is? Voelt hij zich alsof hij ten onder is gegaan? Als je dan echt van deze schat op de hoogte was, dat God degene is die je te hulp schiet in tijden van nood, waarom zou je dan zo in beslag genomen worden door de wereld? God is een zeer kostbare schat. Koester hem, want bij elke stap is hij je helper. Zonder hem ben je niets, en hebben nog je middelen, nog je plannen enige echte waarde. Vervolgens drukte hij zijn diepe liefde voor God op de meest hartelijke manier uit. De beloofde Messias salam zei: O mijn God, mijn meester, mijn geliefde Heer, mijn dierbare meester, mijn ware liefde, de wereld noemt mij een ongelovige, maar kan ik ooit iemand vinden die mij dierbaarder is dan u? Als er iemand was, zou ik u misschien voor hem verlaten, maar ik zie dat wanneer mensen onverschillig worden voor de wereld, wanneer nog mijn vrienden, nog mijn vijanden enige kennis hebben van mijn toestand, dan bent u het die mij wakker maakt en liefdevol zegt: treur niet, ik ben bij je. Hoe zou het dan ooit mogelijk zijn, na zulke gunsten van u, dat ik u zou verlaten? Nooit, nooit. De beloofde Messias salam zei verder: ik kan de zegeningen die ik ken niet instellen. Ik erken alleen u als mijn God. En zich rechtstreeks tot Allah de Almachtige richtend, zei hij: het is om deze reden dat mijn ziel springt van vreugde bij het horen van uw naam, net zoals een kind springt bij het zien van zijn moeder. Maar de meeste mensen hebben mij niet erkend, noch hebben zij mij aanvaard. Dit was die goddelijke liefde en vurige toewijding die de beloofde Messias salam met God Almachtige had ontwikkeld, door in de voetsporen te treden van zijn meester, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Het was dezelfde liefde voor God die hij zijn gemeenschap bijbracht. Hij zei: wees altijd bereid tot elk offer. Wanneer je offers brengt ter wille van Allah, je liefde voor hem uitdrukkend en zijn plicht vervullend, dan zal Allah ook van jou houden. Hij zal jou beschermen tegen elke vijand. Hij zal jou behoeden voor elke pijn en voor elke daad die je verricht.
Uitsluitend ter wille van hem zal hij je enorme zegeningen schenken in deze wereld en in het hiernamaals. Mogen Allah ons in staat stellen om zulke geliefde dienaren van hem te worden, om ware liefhebbers van Allah te worden. Zoals iedereen weet is gisteren het nieuwe jaar begonnen. Mensen wisselen ook nieuwjaarswensen met elkaar uit. Bid dat dit jaar ons talloze zegeningen brengt. Mogen Allah de Almachtige ervoor zorgen dat de plannen van de tegenstanders en vijanden volledig vernietigd worden. Mogen hij de Jamaat nog meer succes en vooruitgang schenken dan voorheen. Degenen onder ons die buiten Pakistan wonen, en met name in landen waar we vrijheid genieten en de vreugdevolle gelegenheid van het nieuwe jaar kunnen beleven. Zo vieren mensen in Pakistan ook het nieuwe jaar, maar vergeet op zo'n moment niet uw medebroeders in uw gebeden, die momenteel gevangen zitten vanwege hun geloof. Ik heb onlangs de zaak van Mubarak Sani Sahib genoemd, die tot levenslange gevangenisstraf is veroordeeld, maar er zijn nog anderen die gevangen zitten. Ondanks de omstandigheden waarin zij verkeren, uiten zij hun dankbaarheid aan Allah de Almachtige bij het ingaan van het nieuwe jaar. Zij uiten geen woorden van klacht. Omwille van het verwerven van het welbehagen van Allah de Almachtige zijn zij geketend in ijzeren boeien. Mogen Allah de Almachtige snel de middelen voor hun vrijlating creëren. Mogen Allah de Almachtige ons en degenen die vanwege hun geloof gevangen zijn gezet en allen die moeilijkheden doorstaan, een nog groter begrip te ontwikkelen van de liefde voor Allah de Almachtige. Vanwege de moeilijkheden waarmee we geconfronteerd worden, mogen onze liefde voor Allah de Almachtige altijd nog meer toenemen dan voorheen, in plaats van af te nemen. Bid voor allen die onderdrukt worden, mogen Allah de Almachtige vrijheid schenken aan iedereen die onderdrukt wordt, en hen bevrijden uit de greep van onrechtvaardigingen en vrede brengen in de wereld. Na het gebed zal ik de begrafenisgebeden in afwezigheid leiden. Er zijn vandaag 3 begrafenissen. De eerste is voor de gerespecteerde Rehana Basma Sahiba, de vrouw van Sayyid Ahmed Nasir Sahib, die onlangs op 90-jarige leeftijd is overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Door de genade van Allah was zij een Musia. Ze was de achterkleindochter van de beloofde Messias al-Islam, de kleindochter van Hazrat Mirza Sultan Ahmed Sahib radiyallahu anhu, de dochter van Hazrat Mirza Aziz Ahmed Sahib radiyallahu anhu, en ook de kleindochter van Hazrat Mir Ishaq Sahib radiyallahu anhu. Na haar huwelijk verhuisde ze met haar man naar Oost-Afrika, waar ze in Kenia woonde en de Jamaat diende onder de Lajna Maila-organisatie op verschillende administratieve niveaus. 2 van haar zonen zijn levend toegewijden. Sayyid Tahir Ahmed, die werkzaam is als Additional Nazir-e-Shad in Sadr Anjuman Ahmadiyya Rabwa, en Sayyid Muzaffar Ahmed, die werkzaam is bij de afdeling Onroerend Goed. Haar andere zoon, ze heeft 3 zonen. De andere zoon is Anis Ahmed. Zijn dochter Sultana Sahiba is getrouwd met Dr. Mirza Sultan Ahmed Sahib. Een andere dochter Farhana is getrouwd met Mirza Kalim Ahmed Sahib en is de schoondochter van Sahibzada Mirza Wasim Ahmed Sahib. Haar zoon Sayyid Tahir Ahmed schrijft dat ze een diepe liefde had voor de heilige Koran en deze regelmatig en veelvuldig reciteerde. Haar liefde en toewijding aan Khilafat waren diepgaand. Een gevoel dat door al haar kinderen werd gedeeld. Ze bracht hen dezelfde waarden bij. Haar zoon Anis Ahmed schrijft dat ze altijd deel uitmaakte van de vreugde en het verdriet van anderen en drong er bij ons op aan om regelmatig chanda te betalen en vroeg ze ons of we dat ook hadden gedaan. Ze herinnerde ons er ook aan om vrijwillig te vasten. Haar dochter Farhana Fauzia schrijft: van kinds af aan zag ik mijn moeder regelmatig tahajjud aanbieden. Ze was stipt in haar gebeden en spoorde ons, de kinderen, aan om ze ook op tijd te verrichten. Omdat ze zo vaak de heilige Koran reciteerde, had ze veel lange hoofdstukken uit haar hoofd geleerd. Ze zei tegen ons: reciteer de Koran hardop. Door haar diepgaande studie van de Koran had ze een opmerkelijke beheersing ervan ontwikkeld. Als we ooit een fout maakten bij het reciteren, corrigeerde ze ons, zelfs van veraf. Ze was buitengewoon gastvrij, schrijft ze. Vroeger, voordat er moderne voorzieningen waren, in de winter, wanneer er geen warm water uit de boiler kwam, verwarmde ze 's morgens vroeg zelf water voor de gasten, zodat ze hun wassing konden verrichten, de wuzu konden verrichten.
Haar echtgenoot Sayyid Ahmed Sahib, die de zoon was van Hazrat Mir Muhammad Ismail Sahib radiyallahu anhu, was een vriend van Hazrat Khalifatul Masih IV, rahimahullah ta'ala. Hazrat Khalifatul Masih IV verbleef soms tijdens zijn reizen in zijn huis. En hij vertelt zelf dat ze altijd warm water voor hem klaarzetten, voor de wudu in de ochtend. Hij zei dat hij eens van plan was om heel vroeg op te staan, om zelf het water te verwarmen, om haar niet lastig te vallen. Maar toen hij wakker werd, ontdekte hij dat ze al warm water voor hem had klaargezet. Ze had financiële moeilijkheden, maar leidde haar huishouden met grote waardigheid en discipline. Zoals eerder vermeld, woonde ze eerst in Kenia, maar op instructie van Hazrat Khalifatul Masih III, rahimahullah ta'ala, keerde het gezin terug naar Pakistan. De omstandigheden waren daar niet meer zoals voorheen, maar toch bracht ze haar tijd vrolijk en geduldig door. Haar zus, Atika Farzana, schrijft dat ze een diepe toewijding aan de Jamaat had en het niet kon verdragen om ook maar één woord tegen de Jamaat te horen. Een andere zus, Dure Shahwar Dardana, schrijft dat ze de gewoonte had om voor tahajjud wakker te worden, zonder dat ze een wekker nodig had. Toen ik me zorgen maakte over de huwelijken van mijn 5 dochters, zei ze: mijn zus zei dat ik me geen zorgen moest maken, dat Allah alles zou regelen, en dat deed hij ook. Ze beschrijft haar als geduldig, dankbaar en moedig. Mogen Allah de Almachtige haar vergeving en genade schenken. De volgende vermelding is die van de gerespecteerde Ifad Halim Sahiba, voormalig nationaal voorzitter van Lajna Maila Liberia. Ze was de vrouw van Dr. Abdul Halim Sahib, een toegewijd lid en hoofd van de kliniek in Monrovia, Liberia. Ze werd ziek en ging naar Nederland voor behandeling. Ze overleed op 21 december op 59-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Door de genade van Allah de Almachtige was zij een Musia, die een derde van haar vermogen aanbood. Ahmadiyyat werd in haar familie geïntroduceerd door haar overgrootvader, de gerespecteerde Muhammad Ali Sahib, die trouw beloofde aan de hand van de tweede kalif radiyallahu anhu. In juli 2004 vertrok ze met haar man naar Liberia. Ze bracht daar 21 jaar door. En in die periode was ze 2 of 3 keer nationaal voorzitter van Lajna Maila. Zelfs op het moment van haar overlijden was ze nog steeds nationaal voorzitter van Lajna Maila. Ze was toegewijd aan het verrichten van het vrijwillige gebed voor zonsopgang, regelmatig vasten, het consequent reciteren van de heilige Koran en was zeer gehecht aan Khilafat, waarvoor ze diepe liefde en loyaliteit toonde. Ze vervulde haar administratieve verantwoordelijkheden met grote oprechtheid. Ze liep voorop bij het brengen van financiële offers en gaf royaal aan liefdadigheid. Ze stond bekend om haar gastvrijheid, warmte, uitstekende moraal en een oprechte passie voor het dienen van mensen die leden. Ze was een waarlijk deugdzame vrouw. Niet alleen reciteerde ze zelf de heilige Koran met grote toewijding, maar ze organiseerde ook speciale lessen voor Lajna en leerde kinderen de heilige Koran en organiseerde zelfs hun Amin-ceremonies. Gastvrijheid was een opvallende eigenschap van haar karakter. Gasten bleven niet slechts een dag of 2 bij haar thuis, maar vaak vele dagen. En ze ontving hen van harte. Tijdens de maand Ramadan zorgde ze regelmatig voor de maaltijd voor zonsopgang, voorafgaand aan het vasten, en de maaltijd voor het verbreken van het vasten voor mensen in nood. Iedereen die haar kende sprak met veel genegenheid over deze eigenschap van haar. Een lokale Lajna-voorzitter Arifa Sahiba zegt dat haar naleving van gebeden voorbeeldig was. Ze verklaart dat wanneer ze de gelegenheid had om haar huis te bezoeken, ze merkte hoe punctueel ze was in het verrichten van haar gebeden. In die zin dat als het tijd was om te bidden, terwijl het werk nog bezig was, zei ze: eerst gaan we bidden, daarna gaan we verder met het werk. Er was nooit sprake van eerst het werk afmaken en dan bidden.
maar het gebed kwam altijd eerst, voor al het andere werk. Op dezelfde manier zegt Farooq Shabir Sahib, een missionaris daar, als de persoonlijkheid van Ifat Halim Sahiba in slechts een paar woorden zou moeten worden beschreven, zou het volstaan om te zeggen dat ze het ware gezicht van Ahmadiyyat was. Evenzo zegt een lokale Liberiaanse missionaris, Momokroma Sahib, ik had talloze gelegenheden om haar te ontmoeten en met haar te praten, en elke keer had ik het gevoel dat ik sprak met een moeder wiens liefde voor haar kinderen geen grenzen kende. Ze had zelf geen kinderen. Ze laat haar man en 2 geadopteerde kinderen achter. Eén daarvan is de dochter van de broer van haar man, die ze in huis nam en opvoedde. Zij is nu 14 jaar oud en studeert momenteel. De andere is een Liberiaanse jongen, Ahmed Masroor Sangba, die ze op een zeer jonge leeftijd adopteerde en heeft opgevoed als haar eigen kind en hem ook onderwijs heeft gegeven. Hij is momenteel een 6-jaars-student aan Jamia Ahmadiyya International Ghana. Mogen Allah de Almachtige haar gebeden voor deze kinderen aanvaarden en haar vergeving en genade schenken. De derde vermelding betreft de gerespecteerde Abdul Alim al-Barbari Sahib uit Egypte, die onlangs ook is overleden op 64-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene was een rechtschapen, oprecht en toegewijd Ahmadi. Door de genade van Allah zijn zijn vrouw en dochter ook Ahmadis. Zijn vrouw schrijft: mijn man hield zo intens van Allah de Almachtige dat het leek alsof hij alleen was geschapen om hem te gedenken. Hij was een man met een uitstekend karakter en sprak nooit kwaad over iemand. Ze zegt: gedurende onze 31 jaar huwelijk heeft hij me nooit verdriet gedaan. Integendeel, hij was een voorbeeldige en deugdzame echtgenoot. Zowel Abdul Alim Sahib als zijn dochter hebben in 2008 Ahmadiyyat aanvaard, nadat ze MTA Al-Arabiya hadden bekeken. Zijn vrouw schrijft: ik was fel gekant tegen deze beslissing en heb hem het leven zuur gemaakt, waarbij ik zelfs mijn familie bij mijn verzet betrok, maar zowel vader als dochter bleven geduldig. Op een dag na het gebed hoorde ik mijn man hardop smeken en herhaaldelijk over mij zeggen: O Heer, leid mijn vrouw, of neem haar ver van mij weg. Ze schrijft: dit gebed raakte me diep, maar ik heb hem het hier niets over gezegd. Ik bleef bidden en na een maand, door de genade van Allah, kreeg ik tevredenheid in mijn hart en de kans om Ahmadiyya te aanvaarden. Degenen die zeggen dat ze geen leiding ontvangen, moeten weten dat Allah de Almachtige hen leidt die het oprecht zoeken. Nadat Abdul Alim Sahib Ahmadiyyat had aanvaard, verzetten zijn broers zich hevig tegen hem, maar hij bleef standvastig in zijn geloof. Zijn broers haalden zelfs een bekende geestelijke erbij om hem van Ahmadiyyat af te brengen. Maar de geestelijke faalde. Abdul Alim Sahib's vrouw schrijft: mijn man gaf hem op zijn unieke manier 1 enkel antwoord. De waarheid van de beloofde Messias al-Islam is zo duidelijk voor mij en zo diep geworteld in mijn hart, dat ik mij niet van mijn geloof kan afkeren. Want door de beloofde Messias al-Islam heb ik ware erkenning gekregen van Allah de Almachtige, die ik voor geen goud kan opgeven. Dit is een manifestatie van goddelijke liefde en hoe de beloofde Messias al-Islam deze in harten van mensen heeft ingeprent. Hij heeft zich enorm ingezet in zijn aanbidding. Ze zegt: ondanks een ernstige ziekte die 11 jaar duurde, hield hij vol met geduld en tevredenheid met het goddelijke besluit. Hij zei vaak: wie Allah graag wil ontmoeten, Allah wil hem ook graag ontmoeten. Zelfs in zijn laatste dagen bleven de woorden Allah, Allah over zijn lippen komen. De voorzitter van de Jamaat in Egypte zegt: ik zag altijd een natuurlijke uitdrukking van liefde voor de Jamaat en gelafet bij hem. Sommige mensen probeerden hem in oneenigheid te verstrikken, maar hij bleef trouw aan zijn eed van trouw. Honderden niet-Ahmadis uit zijn dorp sloten zich aan bij de Ahmadis om zijn begrafenisgebed te verrichten. Zijn zoon is geen Ahmadi, maar toch had hij voor zijn overlijden
de instructie gegeven dat zijn begrafenisgebed door Ahmadis geleid moest worden. Dien overeenkomstig leidde de voorzitter van de Jamaat het begrafenisgebed in een niet-Ahmadi moskee en niet-Ahmadis namen eraan deel. Zoals gezegd is zijn zoon geen Ahmadi, maar hij heeft een goed karakter en doet onderzoek naar de Jamaat. Mogen Allah de Almachtige vergeving en genade schenken aan de overledene. Tahir Nadim Sahib heeft ook over hem geschreven. Hij zegt: ik ontmoette hem tijdens een bezoek aan Egypte een paar jaar geleden, waar Abdul Alim Sahib het verhaal deelde over hoe zijn vrouw Ahmadi het had aanvaard. Hij zei dat hoewel zijn eigen geloof in de beloofde Messias sallam altijd standvastig was geweest, Allah de Almachtige zijn gebed verhoorde door de bekering van zijn vrouw, waardoor zijn geloof nog verder werd versterkt, omdat het onvoorstelbaar was dat de vrouw, die ooit zijn fervente tegenstander was geworden, hem nu zou vergezellen naar elke jamaatbijeenkomst en graag zou deelnemen aan het jamaatwerk, waaronder schoonmaken, koken en alle lajna-gerelateerde taken. Mogen Allah de Almachtige zijn vrouw en dochter blijven sterken in oprechtheid en loyaliteit, zijn zoon het vermogen schenken om Ahmadiyya te aanvaarden en vergeving en genade schenken aan de overledene. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر